Even zoveel mogelijk thuis en gaan we alleen naar buiten als het echt nodig is. We geven elkaar dan de ruimte. In de supermarkt, op straat en onderweg. Want alleen samen kunnen we 1,5 meter afstand houden. Alleen samen krijgen we corona onder controle. U kunt natuurlijk huis aan huis aanbellen. De hele dag kriskras rondrijden met een megafoonwagen. Maar als u echt effectief met uw bedrijf wilt adverteren, dan kiest u voor reclame op Radio voor de vergroting van uw naamsbekendheid of het aankondigen van een speciale actie. Want met meer dan 140.000 inwoners u hoort dit spotje nu toch ook? Adverteren op Radio SKS. Dat werkt. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. It's your choice, it's your scene. SKS. Music on SKS Radio. Don't miss it. It's only your choice. It's Radio SKS. Met Carmen Verhul. Carmen, goedemorgen. Goedemorgen, Corné. Er wordt gemengd gereageerd op de Kamermeerderheid voor de stikstofwet van minister Schouten. Boeren zijn er niet blij mee, want de uitstoot van stikstof moet in 2035 zijn gehalveerd. En dat is meer dan wat minister Schouten eerst wilde. Ze zijn bang voor nog strengere regels dan waar ze nu al mee te maken hebben. Natuurorganisaties balen ook. Zij vinden dat de wet juist niet ver genoeg gaat. En Bouwend Nederland is er wel blij mee, omdat er begin volgend jaar weer meer kan worden gebouwd. Niet alleen de volwassenen, ook kinderen in het Groningse aardbevingsgebied kunnen aanspraak maken op smartengeld. Zij hebben ook vaak angst voor een nieuwe aardbeving of ze leven in beschadigde huizen. De aanvraag kan tegelijk worden ingediend met die van hun ouders, zegt het instituut Mijnbouwschade. Wel krijgen de kinderen veel minder smartengeld. Het bedrag dat aan het kind wordt toegekend, wordt afgeleid van het bedrag dat aan de ouder is toegekend. Het percentage dat we aan het kind gaan toekennen weten we nog niet precies, maar ik denk dat dat in de orde van grootte ligt van zeg maar 25 tot 35%. En volwassenen krijgen per persoon maximaal €5.000. Trainer Ron Jans is ook volgend seizoen de trainer van FC Twente. Hij heeft zijn contract met 1 seizoen verlengd. Onder zijn leiding presteert FC Twente goed. De club staat 5e in de Eredivisie en won afgelopen weekend van koploper Ajax. Jans zegt dat hij prima naar zijn zin heeft bij Twente. De schaatskoorts in Uitgeest neemt toe. De plaatselijke ijsclub heeft de kraan nog een keer opengezet om een veld goed onder water te zetten. In de hoop dat er snel en lang geschaatst kan worden. Uiteraard, ik hoop in godsnaam dat hij van het jaar wel weer eens dichtvriest. En dat we eigenlijk dit jaar weer kunnen genieten van ijspret. 2 jaar geleden konden ze 4 dagen schaatsen op de baan in Uitgeest. Vannacht gaat het vriezen, dus bij de voorzitter van de ijsclub begint het te kriebelen. Maar zelf schaatsen, dat zit er niet in. Ik ben geen schaatser. Een goede ruiter is nog geen goed paard. Dus met andere woorden, ook in deze dingen weet je wel. Met andere woorden, een voorzitter hoeft ook geen schaatser te zijn. Het weer. In het zuidoosten zon, later ook in andere delen van het land. Het blijft droog, het wordt 2 tot 6 graden. Dankjewel, Carmen. Goedemorgen, Erwin, met verkeersinformatie. Goedemorgen. Ja, allemaal dichte wegen. De A7 is dicht, Groningen richting Heerenveen. Tussen Hoogkerk en Leek door een ongeluk met een vrachtwagen eerder vannacht. Tot 3 uur vanmiddag waarschijnlijk. De N14 Den Haag richting Leidschendam is dicht bij de spoortunnel door een ongeluk. En de N307 Hoorn-Enkhuizen tussen Hoorn-Oost en Hoorn-Oosterpolder is die weg in beide richtingen dicht. Dankjewel, Erwin. Tot straks. The beginning. It's your multicultural radio station. SKS Worldwide. 24 hours a day. On air. Check www.radiosks.fm. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. It's your
choice, it's your stream. SKS. Greetings to my Indians and a high five we take. You do away with the hug and a handshake. I said hello to the love in the world. Open your hearts, people, let your love unfold. Yeah. Alleen samen krijgen we corona onder controle. Radio SKS, meer dan een muziek alleen. Yes, we can. Bij Radio SKS, ja, dat kan. Slimmer adverteren bestaat niet. Een banner bij Radio SKS betekent, uw site of bedrijfsnaam wordt vele duizenden keren per dag gezien door een multicultureel publiek. Kuli Japanese, Chinese, Blakaman, Radio SKS is voor ons allemaal. Direct resultaat, meer bekendheid en meer bezoekers op uw site. Flexibele plaatsingsmogelijkheden voor een vast maandbedrag. Zeer betaalbaar, al vanaf €90 per maand met opstartkosten van €25. Contractduur minimaal 3 maanden. U steunt ons initiatief en zo kunnen wij de site en het radiostation blijven ontwikkelen. Informatie algemeen telefoonnummer 036 545 1763. Ria Mandjes 036 53 29 43 4. Telefoon 06 398 928 en 855. E-mail radiosks@live.nl. Radio SKS, meer dan een muziek alleen. Yes, we can. Bij Radio SKS, ja, dat kan. Slimmer adverteren bestaat niet. The future, the next generation. We are the hottest, the latest sensations. No Monday, no Sunday. Every day's fun day. It's your choice, it's your stream. SKS. En dan is het nu weer tijd voor een vol uur muziek en informatie op Radio SKS. Radio SKS. It's only your choice. It's Radio SKS. Hari Om, namaste Narayana. Dus swagatam. Welcome to Radio SKS, your choice, your station. In het ochtendprogramma, het is 7 minuten over de klok van 11 uur, your choice, your station. Jawel, दोस्तों भाई बहनों, जैसे आपको मालूम है चाहिए आज के प्रोग्राम में कुछ बातें आपसे शेयर करना चाहता हूँ अबाउट जिसको कहते हैं jawel, wandelen, lopen, दोस्तों भाई बहनों. Bijna iedereen weet dat wandelen goed is. Ja toch? Voor onze gezondheid. Maar de vraag is, dus aan u hier bij Radio SKS. Jawel, wat doet wandelen eigenlijk met ons, beste luisteraars? Wat is er zo goed en zo gezond aan wandelen? Als u dat weet, dan hoor ik dat heel graag van u hier bij Radio SKS via 036 52 50 898. We weten nota bene iedereen dat wandelen goed is voor de gezondheid. Maar wat is er zo gezond aan wandelen? Wat gebeurt er eigenlijk met ons allemaal tijdens het wandelen of een of andere manier? Heb je daar enige idee, ervaring en kun je tip en trucs geven ook aan andere luisteraars
om te gaan lopen. En waarom lopen zo goed is, dan hoor ik dat heel graag hier bij Radio SKS. Natuurlijk kun je ook via de WhatsApp van Radio SKS reageren. En onze WhatsApp is 06471094142. Jawel. En bellen kan je ook rechtstreeks hier in de studio met 036 52 50 898. Het is your choice, your station. Ja toch, दोस्तों भाई बहनों, तो बस यूं गीत संगीत के साथ मैं आपकी सेवा करता रहूंगा. तो प्रोग्राम में देखा जाए तो दोस्तों भाई बहनों, एक फरमाइश आया है. बिना हरपाल प्रोग्राम में फरमाइश करते हैं, तो बिना हरपाल की फरमाइश प्रोग्राम में सुनते हैं दोस्तों भाई बहनों. मजेदार नगमा है, या बिना हरपाल के वास्ते प्रोग्राम में लाते हैं. बिना जी सुनते रहना. चांद से पर्दा कीजिए, वाह, कुमार शानू की आवाज में बिना हरपाल के वास्ते. चांद से पर्दा कीजिए, हाँ चांद से पर्दा कीजिए, कहीं चुरा न ले चेहरे का नूर. ऐ मेरे हमनवा, ऐ मेरे हुजूर, ऐ मेरे हमनवा, ऐ मेरे हुजूर. हाँ चांद से पर्दा कीजिए. जुल्फों से उड़ी खुशबू प्यार की, होठों पे खिल गई कलियां बहार की, होठों पे खिल गई कलियां बहार की. फूल से पर्दा कीजिए, हाँ फूल से पर्दा कीजिए, कहीं चुरा न ले चेहरे का नूर. ऐ मेरे हमनवा, ऐ मेरे हुजूर, ऐ मेरे हमनवा, ऐ मेरे हुजूर. हाँ चांद से पर्दा कीजिए. लगती हो किसी शायर का ख्याल, ऐसी सादगी तो है खुद में बेमिसाल, ऐसी सादगी तो है खुद में बेमिसाल. खुद से पर्दा कीजिए, हाँ खुद से पर्दा कीजिए, कहीं चुरा न ले चेहरे का नूर. ऐ मेरे हमनवा, ऐ मेरे हुजूर, ऐ मेरे हमनवा, ऐ मेरे हुजूर. हाँ चांद से पर्दा कीजिए. हंस दे आप घर बन जाए दास
दास्तां हंस दे आप गर बन जाए दास्तां पलकें जो झुकी कहीं झुक जाए आसमां पलकें जो झुकी कहीं झुक जाए आसमां रब से पर्दा कीजिए हाँ रब से पर्दा कीजिए कहीं चुरा न ले चेहरे का नूर ऐ मेरे हमनवा ऐ मेरे हुजूर ऐ मेरे हमनवा ऐ मेरे हुजूर चांद से पर्दा कीजिए हाँ चांद से पर्दा कीजिए कहीं चुरा न ले चेहरे का नूर ऐ मेरे हमनवा ऐ मेरे हुजूर चांद से पर्दा कीजिए दोस्तों भाई बहनों लवली सॉन्ग ऑन रेडियो एस कैसी खबर में फरमाइश कर रहे थे जिनमें Bina Harpal jawel dankjewel Bina voor het aanvragen van deze prachtige nummer hier bij Radio SKS en hierbij wil ik ook natuurlijk van harte welkom heten Sangeeta Ganga is aangeschoven bij Radio SKS en bij Munaf Santu collega jawel announcer on Radio SKS के प्रोग्राम में यानी कि Swagatam, een hele goede morgen. Dosto, wij hebben beste luisteraars, we maken het heel makkelijk vandaag. De topic van vandaag. We weten allemaal weten we dat lopen gezond is. Wandelen gezond is. Ja toch? तो लोग सबको जाने हैं कि जब जाइए तनी मनी घूमे या वह मना घूमे बाजार में और दुकान के रास्ता में ना खवोन ऐसे चले के वांदलन या वह हम लोग सबको जाने ला कि वांदलन बहुत खसोंत है मगर kont je wandelen हम लोग के देही में करे क्या करे wat gebeurt er met ons lichaam tijdens het wandelen waarom is het zo gezond dat wil ik van u allen weten hier bij Radio SKS jawel दोस्तों भाई बहनों बस आपको मालूम है आप हमारा WhatsApp नंबर यूज कर सकते हैं और वैसे अगर आप प्रोग्राम में live aan chatte hebben, wil je live in de uitzending komen, dan kun je drukken of draaien met 036 52 50 898. Hier bij Radio SKS op dit moment. Jawel. संगीता जी वेलकम एंड जस्ट एंजॉय तो संगीता जी आपको स्वागत करते हुए एक नगमा प्रोग्राम में पेश करना चाहता हूं इस तरह से फन हार्ट वेलकम एंड जस्ट एंजॉय संगीता गंगा hame jana hame goed tegen gawe maar ik laat het toch over aan professioneel. Jawel. Ga zeker dus op hebben voor Sangeeta Ganga. आजा मेरी जान
तुमने क्या जादू सा कर दिया, दिल मेरा प्यार में बेकाबू कर दिया। आजा मेरी जान तुमसे है प्यार, आजा मेरे पास आ मुझको चुरा। पागल दिल मेरा तुमसे ये कह रहा, अब तो तेरे बिना रहा जाए ना। खबर ये हमें कभी तो मिलेंगे, राह में प्यार के फूल खिलेंगे। गाने है धड़कने एक नगमा प्यार का, झूम कर पागल हुआ मौसम बहार का। आजा मेरी जान तुमसे है प्यार, आजा मेरे पास आ मुझको चुरा। पागल दिल मेरा तुमसे कह रहा, अब तो तेरे बिना रहा जाए ना। आजा मेरी जान तुमसे है प्यार, आजा मेरे पास आ मुझको चुरा। आजा मेरी जान तुमसे है प्यार, आजा मेरे पास आ मुझको चुरा। अब तो तेरे बिना रहा जाए ना, खास करके प्रोग्राम में पेश कर रहे थे संगीता गंगा के वास्ते। Jawel, dus op even our Saturday program gaan bereiden. Dus op even de topic van vandaag, zoals ik u vertelde net, dus op even jawel, wandelen is natuurlijk erg gezond, dat weten we al eeuwenlang. Maar wat doet eigenlijk wandelen met ons? Dus op even beste luisteraars, bijna iedereen weet dat wandelen goed is voor de gezondheid. Ondanks dat wandelen vrijwel overal mogelijk is, pakken maar weinig mensen regelmatig de benenwagen. Wie loopt regelmatig, beste luisteraars? Wil je dat ook beamen, dat je regelmatig loopt? Wandelen kan wel winst voor je gezondheid betekenen. En is nog helemaal gratis ook nog. Jawel, in deze programma bespreken we de gezondheid van wandelen. Jawel, dus wat we noemen Hippocrates zei ruim 2000 jaar geleden al dat wandelen het beste medicijn is. Deze man had een vooruitzichtelijke blik, want in onze moderne tijd zitten we bijna de hele dag. Jawel, zitten wordt dan ook wel het nieuwe roken genoemd. Regelmatig wandelen kan veel betekenen voor je gezondheid. Jawel, dat is bij me nu. Steeds je betaalt hem. Goed voor je hart, bloedvaten. Wanneer je dagen per week, 5 dagen per week
minstens 30 minuten wandelt, kan dat de kans op problemen aan het hart met 19% laten dalen. Ja, dus de onderzoekers melden dat als je daarbovenop nog meer wandelt, je kans nog veel verder daalt. Zelfs als je slechts 1 uur per week wandelt, heb je al een kleine kans op hart- en vaatziekten. Jawel. Is het rase कुछ न कुछ बातें आपके साथ प्रोग्राम में शेयर करता रहूंगा दोस्तों भाई बहनों और आशा उम्मीद करता हूं कि आप हमारा साथ देते रहेंगे. Je hebt een kleine kans op griep. Een studie liet zien dat mensen die regelmatig 30 tot 45 minuten wandelt, gemiddeld 43% minder ziekverlof hadden. Op de dagen dat ze wel ziek waren, waren de symptomen minder heftig. In vergelijking met dezelfde groep maakt Alert volgens een en andere studie werkt een wandelen verkwikkender. Jawel, dan een kopje koffie. Je kan beter wandelen dan een kopje koffie nemen. Het wandelen, jawel, dus we hebben nog verbeterd de stuurstroom van jouw lichaam. Daarbij laat wandelen ook de hormonen stijgen die ons, zeg maar, wakker maken. Minuten na de maaltijd de bloedsuikerspiegel meer verbeterd dan 1 maal per dag een grote wandeling. Ja, dus zo is dat en nog veel meer hier bij Radio SKS zal ik u vertellen. En mocht het zo zijn, beste luisteraars, dat u zelf ook je bijdrage wil leveren, dan ben je natuurlijk van harte welkom van ons te vertellen, te stimuleren van waarom eigenlijk gewandeld moet worden. Ja toch, dus zo is dat. Dus laat het maar weten hier bij Radio SKS. और साथ ही साथ में देखा जाए तो दोस्तों भाई बहनों प्रोग्राम में भी शामिल हुआ है सबिता दुर्बाली, आल्विन त्रिवेणी और फ्रांस रामोतार तो बताया था. परमा राम्य शंकर प्रोग्राम में साथ दे रहा है. बीना हरपाल en Josephine जादूनाथ vond het een prachtige nummer. देव मंगरू प्रोग्राम में भी शामिल हुआ है. तो भाई देव मंगरू मेरा प्यार भरा नमस्कार, वेलकम एंड एंजॉय द शो ऑन रेडियो एसकेएस. जवाब दोस्तों भाई बहनों चलते रहकर हम आगे आपके साथ मिलकर प्रोग्राम में गीत संगीत के साथ में आपकी सेवा है. जवाब दोस्तों भाई बहनों अगला नगमा जो प्रोग्राम में पेश करना चाहता हूं कौशल हेमाई के वास्ते लाते हैं प्रोग्राम में. कौशल जी नमस्कार, वेलकम एंड जस्ट एंजॉय. मुलाकात
घटा झिमिर झिमिर झिम्बर से घटा दिल में चले है अंगारा झुनक झुनक झुन बहती हवा करती है कुछ तो इशारा झिमिर झिमिर झिम्बर से घटा दिल में जले है अंगारा झुनक झुनक झुन बहती हवा करती है कुछ तो इशारा ये कैसी आग लगी ये कैसी प्यास जगी पहले भी सनम ये सुहानी बरसात होती थी पहले भी रोज अपनी मुलाकात होती थी पहले भी रोज अपनी मुलाकात होती थी जो बात हुई है आज हो जो बात हुई है आज कहाँ वो बात होती थी पहले भी रोज अपनी मुलाकात होती थी पहले भी रोज अपनी मुलाकात होती थी बरखा की बूंदों में छुपा कोई नशा बरखा की बूंदों में छुपा कोई नशा संभले संभाले न जवानी आके लग जा तू मेरे सीने से जरा कहती है रुत मस्तानी बरखा की बूंदों में छुपा कोई नशा संभले संभाले न जवानी आके लग जा तू मेरे सीने से जरा कहती है रुत मस्तानी प्यार तुझे करता है दिल फिर क्यों भला डरता है दिल जैसे आज है पहले तू न मेरे साथ होती थी पहले भी रोज अपनी मुलाकात होती थी पहले भी रोज अपनी मुलाकात होती थी जो बात हुई है आज जो बात हुई है आज कहाँ वो बात होती थी पहले भी रोज अपनी मुलाकात होती थी पहले भी रोज अपनी मुलाकात होती थी या भाई दोस्तों भाई बहनों पहले भी अपना भी यानी कि मुलाकात होती थी और अभी भी मुलाकात हो रहा है मिस कौशल हेवाई के वजह से प्रोग्राम में पेश किया गया है प्यार भरा नगमा jawel dus wij benoemen en natuurlijk heb ik het met u vandaag over hoe gezond wandelen wel niet is beste luisteraars jawel wandelen verbetert je humeur wetenschappers dus wij benoemen jawel wetenschappers hebben ontdekt dat wandelen de mentaal gesteldheid sterk kan verbeteren. Zo kan het negativiteit, angst en depressie helpen verminderen. Om deze voordelen te behalen wordt geadviseerd om minstens 3 maal per week een half uur stevig te wandelen. Je kan
je kan zeg maar ouder worden. Veel wandelen kan je zelfs je leven verlengen. Vooral snel wandelen kan veel gezonde jaren aan je leven toevoegen. De onderzoek dus noemen dat snel wandelen de kans op welke vroege dood dan ook kan verlagen. Zelfs kanker en cardiovasculaire ziekten. Ouderen die vaak uit hun huis gaan worden gemiddeld ouder. Jawel, dus we hebben Agi, ga jij het programma betaten. Goed voor jouw, zeg maar, skelet. Wandelen verhoogt volgens onderzoekers niet het minerale dichtheid van jouw botten, maar gaat wel achteruitgang tegen. Dagelijks slechts 1 tot 2 kilometer wandelen kan op termijn zorgen voor een veel hogere botdichtheid, waardoor botbreuk op afstand blijven. Jawel, met name vrouwen boven de 50 hebben hier veel voordelen aan. Jawel, dus daarbij als je veel wandelt, jawel, dan wordt het je botdichtheid beter van. Jawel. Straks nog veel meer hier bij Radio SKS. Tenzij u natuurlijk ook wat aan ons wil vertellen over, over hoe gezond wandelen wel niet kan zijn. Beste luisteraars, zoals u moet weten, jawel, je baat tot heen, jawel. की प्रोग्राम में बताते हैं कि जन्मदिन है आज यवल दोस्तों भाई बहनों लाइलून निसा रोजन की जन्मदिन है और इसी जन्मदिन के खुशी मौके पर बधाई शुभकामनाएं प्रोग्राम में पेश करते हैं यवल लाइलून जी van harte gefeliciteerd en natuurlijk nog velen naar deze बधाई हो बधाई शुभ दिन की बधाई शुभ दिन की बधाइया जन्म दिवस है तुम्हारा हर पल सुखदाई हो खुशियों की कमाई हो रोशन हो तुम्हारा ये जहां बधाई हो बधाइया शुभ दिन की बधाइया जन्म दिवस है तुम्हारा हर पल सुखदाई हो खुशियों की कमाई हो रोशन हो तुम्हारा ये जहां रोशन हो तुम्हारा ये जहां
जगमगाएगा मंजिल कामयाबी और आदर से जीवन सजाएगा उद्यम पुरुषार्थी बनो मंजिल अपनी तुम पाओ सारा आसमां हो तुम्हारा हर पल सुखदाई हो खुशियों की कमाई हो रोशन हो तुम्हारा ये जहां बधाई हो बधाइया शुभ दिन की बधाइया जन्म दिवस है तुम्हारा हर पल सुखदाई हो खुशियों की कमाई हो रोशन हो तुम्हारा ये जहां हैप्पी बर्थडे अशोक जी हैप्पी बर्थडे अशोक जी मुस्कुराते जियो तुम ये दुआओं में दोहराते हैं हो 65 वर्षों की जन्मदिन की बधाई हम गाते हैं हंसते मुस्कुराते जियो तुम ये दुआओं में दोहराते हैं आरज़ू हजारों की उस चंदा और तारों की जियो तुम हजारों साल हर पल सुखदाई हो खुशियों की कमाई हो रोशन हो तुम्हारा ये जहां बधाई हो बधाइया शुभ दिन की बधाइया जन्म दिवस है तुम्हारा हर पल सुखदाई हो खुशियों की कमाई हो रोशन हो तुम्हारा ये जहां रोशन हो तुम्हारा ये जहां रोशन हो तुम्हारा ये जहां बधाई हो बधाई जन्मदिन पे बधाई प्रोग्राम में पेश कर रहे थे खास करके दोस्तों भाई बहनों लाइलून निसारोजन की आज जन्मदिन है जन्मदिन के खुशी मौके पर बधाई शुभकामनाएं प्रोग्राम में पेश हुआ है दोस्तों भाई बहनों फ्रॉम रेडियो एसकेएस योर चॉइस योर स्टेशन या भाई दोस्तों भाई बहनों चलते दो कदम आगे आपके साथ मिलकर प्रोग्राम में पेश करते हैं jawel de voordelen van wandelen beste luisteraars zoals ik u net vertelde van maak creatief jawel wandelen maakt niet alleen je hoofd leeg je kan er ook creatiever door worden. Een studie stelde vast dat mensen die buiten wandelen gemakkelijk nieuwe ideeën krijgen. In vergelijking met mensen die blijven zitten. Bescherm je brein tegen achteruitgang. Onderzoekers stellen vast dat ouderen die veel wandelen minder achteruitgang kennen van hun geheugencentrale. De hippocampus. En meer grijze en witte hersencellen bij Alzheimer-patiënten die wekelijks 2 uur wandelen, zagen de onderzoekers dat hun mentaal achteruitgang stabieler werden. Jawel, dus wij hebben nog. साथ ही साथ में बताते हैं, het helpt bij leren.
Wetenschappers ontdekken dat wanneer je meer beweegt, je beter in staat bent om nieuw aangeleerd kennis te onthouden. Daarbij blijkt ook nog eens het aangeleerd makkelijker te herinneren. Door zelfs een lichte wandeling. Het spreekwoord rust roest blijkt erg van toepassing op onze mentale vermogens. Goed voor de gewicht, jawel, en gewrichten. Mensen met gewrichtspijn kunnen maar beter minimaal 1 uur per dag wandelen. Om zo verder achteruitgang te voorkomen. Het is dan beter om wandelen niet te overdrijven, want dat kan bij het klachten zoals artrose juist verergeren. Aan te raden is het om het wandelen te verdelen over de week. Ja toch, dus zo is dat. En dus er zijn zoveel voordelen aan wandelen dat bijna niet te beschrijven is. Jawel. Zometeen nog meer hier bij Radio SKS. Dus bas apike sewa me peske tarunga. Bas sunte irena. तो सुबह आइए प्रोग्राम में पेश करते हैं ये अगला नगमा मीना फ्रॉम उत्तराखंड। जवाब मीना जी, बड़े दिनों बाद आपके दर्शन हुआ यार, कहाँ थे आप? तो आइए ना, आपके लिए एक नगमा ऐसा से प्रोग्राम में पेश करता हूँ क्योंकि आप प्रोग्राम में शामिल हुआ है, खास करके मीना फ्रॉम उत्तराखंड के वास्ते।
कैसे का काजल गई के न लो हमरी जान लाखों की है हमरी जान बबुआ झिकनकी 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 ना इस आंचल को छोड़ूं तो जग में रहा क्या मेरा अरे दुनिया को मालूम क्या है जो तुमसे है नाता मेरा सब में झूठा बनाना तेरा हर जाए चाहे ठिकाना तेरा सिखाए तुझे झिकनकी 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 बबुआ झिकनकी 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 ना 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 Ja, we dus op hun peesje programma gaan kijken voor Mina from Utrecht. Jawel, dus we hebben hem. Telt ook kunnen maken, आपके साथ मिलकर दोस्तों भाई बहनों vertel de voordelen van wandelen. Ja, we dus op hebben बताते हैं het is goed voor de darmflora. Vrouwen met een actieve leefstijl die regelmatig wandelen hebben meer darmbacteriën van hun type Bacteroides. Deze groep van bacteriën worden in verband gebracht met een gezond darmflora. En daardoor dus een gezonde algehele gezondheid. Mensen die vaak wandelen hebben daarbij ook nog eens minder last van chronische constipatie. Kan je nachtrust verbeteren. Mensen die overdag meer bewegen hebben minder last van slaapstoornis of problemen. Mensen die meer dan 11 uur per dag stilzitten kunnen hier serieus slaapproblemen door ondervinden. Regelmatig wandelen kan het inslaaptijd en kwaliteit van slaap sterk verbeteren. Kan je helpen bij het afvallen door meer te bewegen, vooral je spieren sterker en verbrandt je meer calorieën. Nieuwe inzichten laten zien dat met de wandelen meer calorieën verbrandt dan voorheen werd aangenomen. Iemand van 60 kilo verbrandt ongeveer 60 kilogram per kilometer. Jawel, bij een snelheid van 5 kilometer per uur. Hoe meer kilometers er wordt gelopen, hoe meer inertie en verbrand wordt. Bij een snelheid van 6,5 kilometer lopen verbrand je een calorie van 70. Verbrand je calorieën zelfs tot 70 per kilometer. Overigens schijnt het zo te zijn dat wandelen vlak na de maaltijd effectiever is om af te vallen dan wanneer je een uurtje wacht. Gaat stress tegen? Jawel, wandelen kan een krachtige medicijn zijn tegen stress. Zeker wanneer het wordt gecombineerd met ontspanningoefeningen. Dagelijks 20 minuten wandelen kan mensen zelfs van hun burn-out afhelpen. Hoeveel stappen per dag? Al vele jaren worden aangeraden om minimaal 10.000 stappen per dag te zetten voor een optimale gezondheid. Veel mensen halen dit niet en raken hierdoor
demotiveren. Gelukkig is er voor hen goed nieuws. Want nieuw onderzoek suggereert dat 44.000 stappen of 4400 stappen per dag ook al dik voldoende zijn om je gezondheid te behouden. Die onderzoekers spreken dan ook over 10.000 stappen per dag. Met de toekomst van de smartphone en de slimme horloges is het bij te houden. Van het aantal stappen per dag eenvoudig. Het kan een indicatie geven of je voldoende beweegt. Wat weer motiveert kan werken. Is zitten echt een nieuwe roker? Wetenschappers hebben eens gekeken of zitten nu echt de nieuwe roken is. Ze concludeert dat beide slecht zijn voor de gezondheid, maar dat die twee niet met elkaar te vergelijken zijn. Zitten leidt op een geheel andere manier tot cardiovasculaire problemen. Jawel, mensen die veel zitten hebben vaker te maken met chronische ontsteking. Het goed nieuws is dat in beweging komen de kans op vrijwel alle moderne beschavende ziekten gigantisch doen dalen. Jawel, dus wij hoop dat ik u hiermee een beetje gemotiveerd heb, dat u zeg maar ook gaat wandelen. Jawel. Dus wij hebben het volgende wat ik u wil vertellen natuurlijk. Hier neem ik even de gelegenheid voor. Woon je in Almere in de stripheldenbuurt? Jawel. Dan wordt door de buurtpreventie, jawel, dus wij hebben de buurtpreventie van de stripheldenbuurt vraagt om collega's. Wil jij meelopen met de buurtpreventie? Dan bent u natuurlijk van harte welkom. Ik zou zeggen, bel met Radio SKS. Dan zorg ik dat jij zeg maar aangemeld wordt om gezellig mee te lopen en je buurtpreventie te geven. Jawel. Tot zover, dus bij Beno, wat mij betreft, het loopgezondheid. Hoop dat je er wat aan gehad hebt. En heb je het gemist, don't worry. Je kan het zometeen na de klok van 1 uur terug luisteren. Of het programma wordt herhaald. Dus kun je gewoon via de radio ook terug luisteren naar dit programma. Altijd thuis in de regio. Het station dat je verrast. Voor jou. Alleen samen krijgen we het coronavirus onder controle. Daarom blijven we zoveel mogelijk thuis en gaan we alleen naar buiten als